Yo bazen, Fieber Mouse hier en welkom allemaal bij een nieuwe aflevering van Rode Leeuwen, de Nederland / België serie. Ja, we proberen een zo goed Nederland en Belgisch team te krijgen en we hebben ondertussen al wel een paar goede spelers. Depay, Carrasco en we hebben natuurlijk Courtois op goal en voor de rest valt het wel mee op zich. Oh nee, ik was bijna iemand vergeten. Henk Veerman, de legend van mijn club. Hij heeft 20 keer gescoord in 10 wedstrijden tijd. Het is ondertussen zijn gemiddelde iets omlaag gegaan. Het was eerst dat hij gewoon meer dan 3 goals per wedstrijd had. Ondertussen is dat gezakt naar 2 goals. Ja, de afgelopen 2 afleveringen heeft hij niet zoveel gescoord als de afleveringen daarvoor. Maar vandaag gaan we kijken of het weer gaat lukken om te knallen met Henk Veerman. Want ik heb ook een mijlpaal. Want bij de 50 goals met Henk Veerman mag ik gratis een upgrade doen. Dat was in de vorige aflevering achtergelaten. En ik heb nu weer een nieuwe mijlpaal. Die ga ik zo meteen ook voorleggen. Maar we gaan eerst aan het rad draaien. Daar beginnen we gewoon lekker mee. We hebben de vorige aflevering 2200 likes gehad. Dat moet ik helaas afronden naar beneden. Dus dat betekent dat we nu 2 keer aan het rad mogen draaien. Maar als we nu deze aflevering de 2500 likes kunnen halen, zou top zijn. Want dan kan ik de volgende aflevering net omhoog, zeg maar, afronden. En dan kunnen we 3 keer gratis aan het rad draaien. Dus doe dat duimpje omhoog. En vergeet ook zeer zeker niet te abonneren. Maar laten we nu maar 2 keer gaan spinnen en eens kijken wat ik krijg. Ik sta qua upgrade punten trouwens min 1. Dus ik moet echt upgrade punten krijgen. Dus kom op! Upgrade punten, we krijgen een challenge. Is ook heel leuk. Ik zal zo meteen even de challenge opnoemen, want ik had al een challenge klaarstaan. Maar nog een keer spinnen. Wat gaan we krijgen? Upgrade punten. Ja! Als hij 1 verder aan was geweest, hadden we gewoon min 1 gehad. We hebben 5 upgrade punten. Nou ja, we hadden dus min 1, dan hebben we er nu 4. Lekker. Maar dan gaan we nu even de challenge benoemen. En een nieuwe mijlpaal. Eerst even de nieuwe mijlpaal. Deze was van Lau Sigaar. Die zei dit. Mijlpaal idee. Score 25 keer met Depay. En je mag hem upgraden naar zijn what to watch. Vind ik ook een goed idee. Want Memphis Depay natuurlijk ook een goede speler. Ik heb Depay momenteel. Hoe vaak heb ik gescoord? 10 keer heb ik met Depay gescoord. Dus ik moet nog 15 keer scoren met hem. En dan mag ik hem upgraden naar zijn what to watch. Vond ik een leuke mijlpaal. Dus ik heb hem genoteerd. De mijlpalen die ik heb. Dus met Henk Veerman 50 keer scoren is gratis upgrade. En met Depay staan nu genoteerd. Maar we gaan nu ook nog even de challenge voor noemen. Deze challenge had ik gevonden van Leen. En die zei dit. Challenge, score met een centraal verdediger. Mag niet uit de corner. En dan mag je je PlayStation Plus pakket openen. Bounce Army! En dat dacht ik, dat is een goed idee. Want die PlayStation Plus pakket is echt ziek. Dat is echt een zieke pack. Krijg je vet veel goede spelers uit. En als we dan een Nederlander of een Belg krijgen, mag ik die natuurlijk gebruiken in deze serie. Dus het zou ziek zijn als ik deze challenge ga halen. Want die pakketjes, ja, die zijn echt vet veel waard. Ik moet trouwens weer even een wissel doen. Want de vorige aflevering, de laatste wedstrijd, had hij een rode kaart. Dus daarom had ik hem gewisseld. Maar oké, nu staat alles weer goed. We gaan met dit team dus spelen. En hopelijk kan ik met een van mijn centraal verdedigers scoren. Het gaat heel lastig worden. Ja, maar we gaan wel mijn best doen, want het is wel een lijpe pack die we dan mogen openen. Maar ja, om die challenge te halen hebben we een niet al te beste tegenstander nodig en hij heeft best wel een goed team. Gewoon helemaal Premier League. Ah, het valt ook wel mee. Hij heeft 2 eigenlijk helemaal niet zo hele goede middenvelders, maar dan heeft hij wel weer een team op de season van 90 erbij staan. Dus dat is dan wel weer wat minder. Maar ik heb wel hoop in dat het goed moet gaan komen, want ik heb vaker tegenstanders gehad met een veel beter team waarvan ik heb gewonnen. Oké, nou misschien onderschat ik toch wel iets met tegenstander. Oeh, daar kwam ik goed weg. En gaat dit nog goed komen? Yo, oké. Ik moet even iets beter gaan spelen. Dat was al bijna de 1-0 voor mijn tegenstander. Dat scheelde niet veel. Oh, de volgende kans. En die zit wel. Ja, het kon ook niet goed blijven gaan. Ja, dit is een beetje shit. Want ik wou eigenlijk, om met mijn centraal verdediger te scoren, eerst 1 of 2-0 voorstaan en dan proberen penalty te veroorzaken. Zodat ik, zeg maar, met mijn centraal verdediger kan scoren. Want de penalty, ja, dat is dan denk ik wel de makkelijkste manier. Maar ja, dat gaat nu wel extra moeilijk worden natuurlijk. Want ik wil eerst even een paar goals op voorsprong staan voordat ik dat ga doen. Maar hey, wie weet hè, misschien dat ik nu in 1 keer goed doorkom en dat we gaan scoren. En nee. Nou oké, die had moeten zitten. Nou, in ieder geval, we hebben wel de kansen. Maar we gaan gewoon doorstrijden. En misschien dat het nog goed gaat komen. Kijk, het was gewoon dat Depay die kans moest krijgen. En no, weer niet! Hoi, jongen, de vorige ding geplaatst. Ik dacht, nou, dat doe ik nu niet, want dat ging niet zo best. En nu de corner. En die gaat hopeloos naast. Oké, maar we hebben 2 grote kansen gehad op de 1-1. Oh, de volgende gaat erin. Let maar op. 3 keer is altijd scheepsrecht.
Nou, oké. Okay. Dit bedoelde ik dan niet. Ik zei drie keer in scheepsrecht. Ja, voor mij, niet voor mijn tegenstander dat hij dan gaat scoren. Oké, okay, we staan 2-0 achter. En die Rodri, dat is ook wel een lijpe kaart hoor. Maar... dit is dan weer jammer, hè? Oh, no, hè. En dan ook nog uit de corner. We staan gewoon 3-0 achter. Dit is de eerste keer volgens mij in deze serie dat ik echt zelf word ingemaakt. Oké. Okay. Mijn tegenstander heeft toch wel veel mee team. En hij speelt ook best wel goed FIFA. Maar ja, Henk Veerman, die gaat het dan maar doen. Hè? Nee, weet niet. Jongen, ik heb ook gewoon 300% kansen gehad. Als ze die er gewoon allemaal in gingen, dan was er niks aan de hand geweest. Ja, dan had het 3-3 gestaan. Maar ja, dan was het wat minder erg dan 3-0 achter. Oké, de volgende kans, Depay, lekker gekapt. En nou, niet heel lekker. Maar we hebben wel een kans op goal, of schot op goal. En nog steeds niks. Tiki-taka voetbal, jongen. Tiki-taka, tiki-taka. En dan hier Depay, doe het maar, jongen. Nope. Nou, het is rust. We staan dus nog steeds 3-0 achter. Ja, hij heeft wel meer, iets meer kansen met tegenstander. Maar dan alsnog, ik vind het nog steeds vervelend dat het zoveel is. Ja, kijk, 3-2 of zo was minder erg geweest. Maar we kunnen eigenlijk nu net zo goed alsnog proberen penalty te veroorzaken. Ah, nee. Weet je wat? Ik ga nog wel heel even proberen te winnen. Want 3-0 achterstand, het zou technisch gezien kunnen. Stel, ik score nu 2 keer snel achter elkaar. Zou het kunnen. En dan, stel, het is echt kansloos. Dan ga ik alleen maar penalties proberen te veroorzaken. En kijken of we met de centraal verdediger kunnen scoren. Of als we 4-0 achter staan, dan kan dat ook net zo goed al. Nou, Memphis Depay. Nu dan in de korte hoek. Nee! Oh, het afmaken gaat me vandaag echt niet goed. Ik heb veel wedstrijden gehad dat ik de ene goal naar de andere scoorde. Dat ik juist degene was met vet veel goals. Dat was deze echt of deze wedstrijd totaal nog niet het geval. Ik hoop dat het nog gaat komen, want ik heb echt te veel kansen nodig op dit moment. Wat? Nee! Nee, dit was gewoon een voorzet. Nou, jongen. Het zit ook niet mee. Oké, nou, ik weet het best geweest. Of ik vind het best geweest. Ik ga nu gewoon puur proberen te scoren met de centraal verdediger. Dus gewoon een penalty te veroorzaken. Maar dit zat ook wel echt tegen nog. Hoeveel mazzel moet je hebben om zo'n bal erin te laten vliegen? Jongen. Nou ja, het maakt nu toch niet meer uit. Dus deze goal, ja, ik heb toch al verloren. Maar kom op, ik moet even die penalty krijgen. En dat we gewoon in ieder geval die pack mogen openen. Dan hebben we in ieder geval nog iets naar deze wedstrijd. Nou, dit was eigenlijk een vet domme overtreding. Het was niet echt nodig. Nu krijg ik een rode kaart. Ik krijg geen rode kaart. Oh, wel een penalty tegen. Ja, ik moet zelf een penalty hebben. Het was gewoon een gele kaart. Ik dacht echt, nou, nu krijgt hij een rode kaart. Oké, maar we hebben nog een penalty tegen. Dus dan wordt dit waarschijnlijk 6-0 hier. Kom maar op, door het midden. Ah, lekker voor ja. In ieder geval één positief iets. Een penalty tegenhouden. Oké, let op. Nu ga ik een penalty veroorzaken. Hier, haal me even alsjeblieft neer. Haal me neer. Ik heb niks aan een goal. Ik moet alleen een penalty hebben. Dus haal me neer. Nou ja, ik schiet dan maar. Ai. Hij doet niks. Hij doet geen sliding. Hij hapt niet. Ja, dan is het wel heel moeilijk om een penalty te krijgen. De corner, ja, die gaat er sowieso ook niet in. Jongen. Alles zit tegen deze wedstrijd. Misschien dan gewoon een goal met Depay of Henk Veerman. Dat is dan in ieder geval nog goed voor de statistieken en voor de mijlpalen. Want ik heb natuurlijk een mijlpaal met die twee spelers. Dus misschien dat dat dan nog iets kan opleveren, deze wedstrijd. En, oh, ik wou net zeggen, zo zie je dat die er ook nog in vliegt. Maar misschien voor de eer, hè. Voor de eer, Memphis Depay met een geplaatst schot. Hé, jee, we hebben 1 keer gescoord. 5-1, hoezee. Dat had veel eerder moeten gebeuren. Dit is echt heel erg stom. Maar hé, voor de mijlpalen kunnen we misschien nog een keer met Depay scoren. Dat zal wel grappig zijn als dat gaat lukken. En ja hoor, het zal wat zijn als ik nog een hat-trick score. Dan mogen we toch nog aan het rad draaien. Oh, dat ga ik proberen. Gewoon, ja, ik volop op de aanval. Kijken of we nog 1 keertje een aanval kunnen creëren. En met Depay kunnen scoren. Maar dan heb ik nu wel de bal nodig, want anders gaat het niet meer worden. Hier, geef die bal aan mij. We hebben nog 1 minuut verlenging. Ik denk dat dit te weinig tijd is. Maar je weet het niet, hè. Als we nu nog 1 keer scoren met Depay, dat zou echt grandioos zijn. Nee, Depay, ga mee. Oké, dit is nog prima. Paasje naar Depay en dan een geplaatst schot.
En Henk Veerman anders? Haha, shit. Oké, nee, het is 2-5 geworden. We hadden dan gewoon bijna een hat-trick. Maar ja, uiteindelijk voor de mijlpaal is dit prima. Want bij de 25 goals met Depay mag ik zeg maar Depay upgraden naar zijn one to watch. Dat is de mijlpaal die ik deze aflevering heb gekregen. Dus dat is in ieder geval chill. Dan hebben we weer 2 goals erbij en zitten we nu op 12 goals. Dus bijna op de helft, bijna op de helft. Maar voor de rest, deze wedstrijd snel vergeten. Ja, dit was wel echt heel erg slecht. Laten we snel doorgaan naar de volgende en hopelijk gaat die wat beter. En verdienen we dan wat spinpunten, want ik mag nu niet eens aan het rad draaien. Dat is wel echt heel shit. Maar ook wel terecht, want het was echt een prutwedstrijd van mij. Oké, let's go. Wedstrijd nummertje 2. En Henk Veerman is geblesseerd. Oh, dat kan niet. Henk Veerman, de legend, moet natuurlijk gewoon weer kunnen spelen. Dus hij is nu niet meer geblesseerd. Was dat in het echt ook maar zo makkelijk? Oh, een speler is geblesseerd. Huppatee, kaartje eroverheen. En hij is weer klaar. Ja, hij kan weer voetballen. Nee, dat is in het echt niet zo makkelijk. Oké, maar let's go. Volgende tegenstander. En mijn volgende tegenstander heeft weer een veel beter team. Hij heeft wel weinig teamgeest. Dat is dan het enige voordeel. Maar qua spelers individueel, ja, veel beter. Ja, dus... gaat weer lastig worden, maar ik hoop dat het nu wel goed gaat komen. Ik ga nu niet meer van tevoren zeggen dat het goed gaat komen. Ik hoop het, maar ik weet niet zeker. Verbinding is verbroken. Oké, nee, dit tel ik niet als ragequit, want we waren nog niet eens begonnen. Oké, dit is een beetje stom. We moeten het opnieuw zoeken. Dus de tegenstander van net kunnen jullie vergeten. Ah, jongen. Had ik net een tegenstander waarvan ik dacht... Nou, het is niet super slecht, maar het kan misschien nog wel. En dan kom ik nu zo'n team tegen. Hoe moet ik hier van binnen met mijn team, jongen? Ah, oh, het is echt stom. In divisie 9, er zit zo'n guy met zo'n team. Dat ben je trouwens wel heel slecht in FIFA. Als je in divisie 9 zit met zo'n team. Maar ik ga wel mijn uiterste best doen. Hopelijk gaat het nu iets beter dan de vorige wedstrijd. Nou, Memphis Depay op de brommer. Alsjeblieft. Met links moet hij het doen. Hij doet het met links. Boom! 1-0 voor Memphis Depay. Dan heeft hij toch alweer 3 keer gescoord in deze aflevering. Ondanks dat ik heel slecht speel, doet Depay het wel goed. Ja, dat is dan wel lekker. En oh, tegen zo'n team op 1-0 voorsprong komen is wel heel lekker. Maar we moeten nog niet te vroeg juichen. Want volgens mij kan hij wel redelijk FIFA. En zijn spelers zijn zoveel beter en sneller dan mijne. Dus ik denk dat dit nog heel pittig gaat worden. Nou ja, het is eigenlijk een wonder dat ik 1-0 voorsta in deze wedstrijd. En ja, nou, het staat nu dus ook weer 1-1. Maar mijn tegenstander domineert eigenlijk volledig. Ik heb 1 kans gehad met Depay en die vloog erin. Voor de rest helemaal niks. En mijn tegenstander zit alleen maar te aanvallen. Ja, ik kan niet zoveel, jongen. Mijn tegenstander heeft gewoon zoveel betere spelers. Ik doe uiterst mijn best. En het gaat al een stuk beter als de vorige wedstrijd. Maar ik kom er gewoon niet door. En dat is vrij frustrerend. Maar hé, we staan nog steeds gelijk. We staan nog niet achter. Dus het zou misschien nog goed kunnen komen. Dat we dit gewoon nog gelijk gaan spelen of winnen. Het zou hartstikke mooi zijn. Nou, hier Depay. Daar gaat hij weer. Gaat hij dat duel winnen? Dat doet hij. En dan kan hij misschien nu scoren. Bijna. Dat zou wat zijn geweest. Dan had ik echt serieus 2 kansen gehad. Oké, dit wordt kans nummer 3. Oh, best schot nog hoor. Maar helaas, de keeper heeft hem. Nou ja, en dan moet hij nu niet gaan scoren. En dat doet hij wel. Shit man. Ja, dit is zo frustrerend. En dat vlak voor rust. Echt op zo'n moment. Jongen. Oké, maar we geven niet op. We staan er beter voor als de vorige wedstrijd. Want toen stond ik veel meer goals achter. Maar kijk dan. Hij heeft 9 schoten gehad. Ik maar 3. Verwachte doelpunten. Ik 0,6. Hij gewoon 3. Nou ja, dan valt 2-1 nog uiteindelijk mee. Maar ja, ik stond 1-0 voor. Dus dan is het wel weer vervelend als je er zo naar kijkt. Henk Veerman, probeer het maar eens, jongen. Dat was nog een redelijk schot. Ja, ik moet iets proberen. Maar het is al bijna de 60ste minuut. En we zijn nog steeds niet meer goals achter komen te staan. En misschien dat dit iets kan worden. Berghuis, draaien, schieten en oh. Oké, de kansen beginnen nu iets te komen. We hebben nu een corner. Come on, win dat kopduel. Nou, dat had ik eigenlijk ook niet verwacht. Maar we hebben een paar kansen gehad. Dus het belooft in ieder geval iets goeds voor de tweede helft. Nou, ah jongen, dan staat er natuurlijk weer een speler daar. Oh, het was buitenspel. Oké, ik begon al bijna boos te worden. Ik dacht, nou, zul je altijd niet zien, hè. Als het 3-1 had gestaan, dan was het eigenlijk wel onmogelijk geweest om hier nog punten te halen. Maar nu kan het nog. Hier, Henk Veerman, ga diep, jongen. Ga diep, Henk Veerman. Doe het. Doe het! En nu, hooglopje en goal. Ah, net te zacht. Oh, dat waren wel weer een paar grote kansen. Ja, en dan zul je zien, als ik niet scoor, dan doet mijn tegenstander het wel. En dan op zo'n vreselijk, gruwelijke,
Meneer, wat? Dat ging echt zo shit. Hij schoot tegen mijn keeper aan of zo. En toen via de via de kluts of zo vloog die erin. Volgens mij ging het zo. Oké, nou ja, we geven het nog niet op. Want we hebben nog 20 minuten te gaan. Maar de kans is wel vrij klein dat we dit nu nog gaan winnen. Ja. Nou, Henk Veerman, nu dan. Je had net ook al een grote kans in de verre hoek. En daar zat de verdediger tussen. Ja, Henk Veerman is niet de meest snelle spits. Ik moet echt betere spelers ondertussen gaan kopen. Laat even weten in de comments wie ik moet gaan upgraden. Want ik heb 4 upgrade punten. Dan kan ik in ieder geval 2 spelers tussen de 0 en 500 coins upgraden. Naar spelers tussen de 500 en 1000 coins. Dus dan kunnen we in ieder geval een paar zilveren spelers upgraden. Dus laat even upgrades ideeën weten achter in de reacties. Want ik weet het niet meer. Dat is echt zo irritant. Maar we geven niet op, hè. Misschien. Je weet het nooit. Oké, Carrasco verliest dat duel grandioos. Nou, dit wordt de laatste kans van de wedstrijd. Gaan we nog een eretreffer scoren. En dan wil ik die eigenlijk met Depay of Henk Veerman scoren. Gewoon puur voor de statistieken en de mijlpalen. Maar nog niet. Het kan nog lukken. Ja, de bal moet naar Depay. Hier is Depay. Want anders heb ik er niet zoveel aan. En ik draai er goed weg. En die... Henk Veerman... Oh, ik dacht even dat hij de bal nog had. En de scheids heeft nu afgebloot. Oké, nee. 3-1 verloren. Kansloos deze aflevering. Kansloos. Jongen. Dit was wel echt shit. Ik hoop dat we de volgende aflevering even wat betere wedstrijden gaan spelen. Want dit was wel echt balen. Nou ja, we hebben natuurlijk nu vet veel goede afleveringen op rij gehaald. Waar we echt de ene overwinning naar de andere hadden gehad. Maar ja, dat kan natuurlijk niet non-stop plaatsvinden. We moeten ook een keer betere tegenstanders tegenkomen. Nou ja, en dat hebben we deze tegenstander of deze aflevering gevonden. Die waren goede tegenstanders. Vooral die tweede met dat team. Ja, was wel ziek. Die eerste wedstrijd speelde ik zelf trouwens ook wel vrij slecht. Daar lag het ook wel een beetje aan. Maar ik heb dus momenteel 4 upgrade punten. En laat even weten in de comments welke spelers ik daarvoor moet gaan upgraden. Misschien een nieuwe middenvelder ISO of een Belgische centraal verdediger. Laat mijn ideeën weten achter in de comments. Want op dit moment, het is best wel frustrerend. Maar ik moet wat betere spelers hebben. En ik mag met die 4 upgrade punten dus 2 spelers upgraden van tussen de, naar de 500 en 1000 coins. Dus daartussenin mogen jullie dan 2 spelers kiezen. Laat het weten in de comments, want ik ben een beetje wanhopig momenteel. Maar dat was dit voor deze video. Bedankt jullie voor het kijken. En heb ik tot slot nog mening te zeggen. Dat is natuurlijk, ik zie jullie later, bazen. Jij vond deze video leuk, hè? Ik heb je wel door, want ja, anders heb je ook niet gekeken tot het eind van deze video. Maar dan heb ik nog een andere leuke video voor jou. Die staat namelijk hier. Daar kan je op drukken en dan kan je nog een leuke video van mij kijken. En druk natuurlijk op het knopje hier. Dan kan je abonneren en blijf je op de hoogte van al mijn video's. En voor bouwzuimkleding. Check natuurlijk bouws.nl. Hartstikke mooie kleding!